Goedenamiddag iedereen of goedemiddag iedereen en welkom op dit webinar. Het eerste webinar van Freestocks samen met Tom Lassing. Ik zie dat er inderdaad de mensen binnenkomen, dus ik ga eerst een korte introductie geven, zodat iedereen nog zich kan aanmelden en dan gaan we van start met het webinar. Ik denk dat de meesten onder jullie wel het principe van het webinar kennen. Dus er is een vragenlijst, een chatfunctie, aarzel zeker niet mij te onderbreken. Dat ik eventueel zelf het antwoord kan geven of de vraag aan Tom gaat stellen in verband met het aandeel die we vandaag gaan bespreken. Maar dus dit webinar is georganiseerd door WH Selfinvest en hier gaan we ons product Freestocks bespreken of promoten. Dus met Freestocks, ik denk dat de meeste mensen ons wel al kennen, kan u Amerikaanse aandelen en opties commissievrij verhandelen. Dus ik zit nu op onze webpagina en hier kan u alle informatie over Freestocks of over het aanbod terugvinden. Dus met Freestocks kan u dus commissievrij Amerikaanse aandelen en opties verhandelen. Dus u betaalt, zoals gezegd, $0 commissie. Wij hebben een smart order routing naar alle beurzen en uitvoerplaatsen. En wij hebben de NBWO-regel. Of wij zijn verplicht de NBWO-regel te volgen. Wat wil zeggen dat wij uw order steeds aan de beste bied- of laadkoers moeten uitvoeren. Daarnaast heeft u geen maandelijkse inactiviteit. U ziet hier dat er een tweede commissiemodel bestaat, waar u een kleine commissie voor betaalt. En als voordeel heeft u daarvoor dat uw orders prioritair naar de Nasdaq en de NYSE worden uitgevoerd. Ik persoonlijk zou jullie aanraden om het zero-commissie-model uit te kiezen, omdat beide modellen via de NBBO-regel moeten werken. Daarnaast is er een mogelijkheid om extra diensten bij ons te hebben. Dus de eerste keuze is inderdaad het commissiemodel. De tweede keuze is welke services u wilt. Een paar services worden gratis aangeboden. Hier heeft u een lijstje daarover. Dus u heeft toegang tot de Amerikaanse aandelen. U heeft toegang tot shortselling, tot het webplatform, een trading app. Wij aanvaarden overflow tolerantie. Dus u moet niet exact het bedrag op uw rekening hebben voor de positie in te nemen. Daarnaast heeft u historische data en charts. En beschikt u over real-time koersen wanneer u 1 order per maand uitvoert. Dus alles is gratis wanneer u die €1 per maand uitvoert. Wilt u inderdaad extra diensten, dan betaalt u daar een tientje voor per maand. Dus wat zijn die extra diensten? Is de volledige hefboom bijvoorbeeld 4/1 intraday, 2/1 overnight. U heeft telefoon- en chat support en u heeft een permanent demo-account. Dus dat zijn de twee diensten waartussen u kan kiezen. Daarnaast, dus het Freestocks aanbod is een zeer interessant aanbod die ook zeer veel beginnende beleggers wist te overtuigen. Daarnaast kan u ook nog een gratis demo-account bij ons downloaden. Dus dit bieden wij 2 keer 1 week aan, waardoor u het platform en het aanbod kan leren kennen. Als we dan eventjes eens snel gaan overlopen wat ons webplatform allemaal kan, dan ziet u dat u naar de inlogcode van freestocks.com kan gaan. Wij hebben een volledig overzicht van uw account, dus uw account transacties, wat uw bepaalde orders zijn of de geplaatste orders, uw posities. En dit kan u eigenlijk allemaal in workspaces opbouwen. Dus bijvoorbeeld, hier wilt u graag uw rekening zien. En dan kan u uw orders invullen, uw posities laten tonen en
elke keer wanneer er een nieuwe sheet tevoorschijn komt, zal het programma zelf bepalen hoe de layout eruit ziet. Uiteraard kan u door te verslepen of extra zaken toe te voegen de layout aanpassen. Daarnaast hebben wij ook heel veel gegevens over de markten. Dus ook hier, als u bijvoorbeeld bij uw grafieken marktinformatie wilt toevoegen, kan u een watchlist toevoegen. Dus hier kan u deze persoonlijk creëren of u heeft de publieke watchlists. En het handige is dat u bijvoorbeeld bij de publieke watchlist of zelfs bij de persoonlijke die steeds kan linken aan uw grafiek zelf. Als u dezelfde kleur uitkiest, hier heb ik 2 keer oranje uitgekozen. Als u dan het aandeel gaat selecteren, wordt dit automatisch aangepast. Daarnaast, wat betreft de grafieken, hebben wij ook tal van opties. U kan de grafiek weergeven in 1 minuut, maar ook in een grotere tijdseenheid. Daarnaast is er een mogelijkheid voor een bar tevoorschijning, candlestick of een lijnvoorstelling. Wilt u graag een crosshair, yes of no? Dus crosshair, dan heeft u extra informatie over de openingsprijs, sluitingsprijs, high-low, het volume. Dus tal van interessante informatie. Deze tool is voor een limiet of een stoporder direct in de markt te plaatsen. Dan hebben wij tal van tekentools. En door op de studies te klikken kan u of heeft u een lijst van meer dan 90 technische indicatoren. En ik weet dat Tom graag met de moving averages werkte, dus daarom heb ik voor hem al de moving average op 9 perioden en op 20 periodes ingegeven. U kan maximaal 8 indicatoren op 1 grafiek tevoorschijn laten tonen. Als u dan een order wilt plaatsen, kan dit ook zeer gemakkelijk. U klikt gewoon op de buy-knop. U kan een limietprijs, marktprijs invullen. Aangezien dat we nu nog onze tijd zijn en de markten, dus iets over Amerikaanse markten gaan, kan er uiteraard momenteel geen marktorder worden ingezet, maar u kan eventueel een limietorder inzetten. Maar uiteraard, wanneer de markten zijn geopend, kan u direct een marktorder inplaatsen. U kan dus bij de limiet de prijs bepalen, de duratie, dus day, good till cancel of immediate or cancel order. En daarnaast een zeer handige tool is dat u direct deze positie kan beschermen. Door op Exit OCO te klikken, u kan een limiet en een stop direct in de markt plaatsen. En wanneer u wenst te werken met multiple target, multiple stops, kan u er een tweede Exit OCO aan bijvoegen om verschillende niveaus te bekomen. Als we nu eens gaan kijken naar het actuele aandeel die Tom graag vandaag wenst te bespreken, gaan we naar Berkshire Hathaway. Dit is dus een aandeel die op het platform kan verhandeld worden. En ik geef nu, ik ga het woord geven aan Tom, dat hij zijn analyse van zijn kant kan doen. Maar dus alles wat hij zal bespreken, kan u ook doen met het platform van FreeStocks. Tom, ik geef nu het woord aan u. Ik ga u ook als presentator aangeven. Heel mooi. Even kijken of die loopt. Ik zet mijn scherm nog niet. Ja, ik heb nu net op ja geduwd. Oké, heel goed. Ja, het is de eerste keer
dat we dit samen doen. Dus dan gaat het misschien nog wel een beetje mis. We gaan niet iedere keer zo'n hele uitgebreide introductie over het platform doen. Maar dit is de eerste keer. Dus ik wil toch even laten zien wat er allemaal kan. En het is wel de bedoeling dat we er wat van leren. Dus ook het platform steeds beter leren kennen. Dus ik ben blij dat je dat hebt gedaan, Evelien. Voor mij is het ook wennen. Ik ben nieuw op het platform. Ik heb al wel een rekening. Laat ik zo meteen ook even zien. Maar ik wil het vooral gaan hebben over het aandeel Berkshire Hathaway. Als je maar 1 aandeel zou mogen kopen, dan zou het dit aandeel moeten zijn, naar mijn idee. Nou, Berkshire Hathaway, het bestaat al ongelooflijk lang. Ik geloof meer dan 150 jaar. Alleen het is een textielbedrijf geweest. En zo heeft Warren Buffett, toen hij nog jong was, had hij zoiets van, oh, koop ik een textielbedrijf. Nou, dat was op helemaal het verkeerde moment dat hij dat deed. Dus dat werd niks. Dat was al aan failliet gaan en dat ging het ook. Maar Berkshire Hathaway is wel gebleven, maar heeft hij anders opgebouwd. Hij heeft gekeken van wat kan ik daar nou precies mee doen. En hoe ga ik daar dan toch een winstgevend bedrijf van maken. En dat is een ontzettend mooi verhaal geworden hoe Warren Buffett de rijkste belegger ter wereld is geworden. Want dat is hij nog steeds. Hij is niet de rijkste man, maar wel de rijkste belegger ter wereld. Al die andere mensen die waren ondernemer. Of ze hebben het vanuit een erfenis gehad. Maar hij was echt een belegger. Nou, hij heeft in zijn manier van werken heeft hij een aantal lessen die hij anderen aangeeft. Een van de lessen is werk met geld van anderen. Dus dat is een hefboom. En een andere les is, als je dan belegt in bedrijven, zorg ervoor dat het degelijke bedrijven zijn die je tegen een schappelijke prijs koopt. Dat was dus eventjes het punt. Hij heeft dat geleerd van zijn partner die net overleden is, Charlie Munger. Want Warren Buffett was eigenlijk dat hij zei van ik wil bedrijven tegen een aardige prijs. En toen heeft Charlie Munger gezegd nee, je moet de beste bedrijven kopen tegen een aardige prijs. Dan doe je het goed. Nou, dat hebben ze samen helemaal opgebouwd. Berkshire Hathaway is nu 885 miljard waard en er werken meer dan 300.000 mensen voor het bedrijf. Dus het is wel gelukt. Het is een van de meest waard zijnde bedrijven in de wereld beursgenoteerd staan. En met 885 miljard, er zijn er niet veel die dat kunnen zeggen. Als we kijken naar een Microsoft, Nvidia, Apple, ja, die zitten zo rond de 3 biljoen. Dus dat is nog even een slagje groter. Maar dit is toch ook al een bedrijf dat aanzienlijk is. Nou, we zien dat de koers-winstverhouding op dit moment 12. En de target die analisten hebben gegeven is 490. Ik kijk hier even bij Financial Who. Is voor mij nog even makkelijker, want ik ken het systeem van WH Selfinvest nog niet goed genoeg. Maar gaan we in de loop van de tijd ga ik dat steeds meer gebruiken. Kijken we naar de houders van Berkshire Hathaway, dan zien we dat daar Vanguard, BlackRock, State Street gewoon heel fors in zitten. En dat is niet zo gek. Het is namelijk gewoon een van de meest degelijke bedrijven in de wereld. Kijken we naar de analisten, dat zijn er niet zo heel veel. En daar ga ik zo ook even waarom dat zo is. En we zien dat de analisten steeds positiever worden. De afgelopen tijd positiever zijn geworden. En dus dat is positief en goed. Financials. Ja, dan de omzet. Je ziet het gaat gigantisch hard. Het is omlaag gegaan in 2022. Toen ging het fors omlaag. Dat heeft alles te maken met wat de basis van dit bedrijf is. Dat is namelijk verzekeringen. En een van die dingen waar Warren Buffett dus van heeft gekeken is, hij heeft een verzekeraar gekocht en hij realiseerde zich, die verzekeraar heeft heel veel geld liggen om straks claims te kunnen betalen. Dus er komt premie binnen, ieder jaar komt de premie binnen, bakken vol met geld. En dat lag daar maar totdat het weer uitgekeerd moest worden of dat je er de winst van kon afkomen. En toen had hij zoiets van, ja, maar dat ligt daar maar. Als dat geld nou eens goed ga beleggen, dan kan ik schattig en emotierijk worden. En dat heeft hij dus gedaan. Dus de basis is vooral dat je dus verzekeringsgeld van de verzekeringsbedrijven die hij heeft, dat je die inlegt. En dat je dat zo doet dat je wel alle claims kan betalen, maar dus wel winst maakt op je beleggingen. En dat betekent ook voor Berkshire Hathaway dat ze altijd ongelooflijk veel geld cash hebben. Warren Buffett heeft ook al gezegd, ik zou veel winstgevender kunnen zijn als ik een klein bedrijf zou hebben. Want hij moet gewoon miljarden, tientallen miljoenen cash houden, omdat hij altijd die premies moet, of tenminste die claims moet kunnen betalen. Dus dat is voor hem dan wel weer een lastig verhaal. Kijken we even naar het profile. 396.500 mensen werken bij Berkshire Hathaway. Nou, dan is het heel aardig. Ze hebben een website. Dit is een van de slechtste websites van bedrijven die ik ken in Amerika. En ik vind dat
geen goede zaak. Er staat ook hier, van als je commentaar hebt over de webpagina, dan kan je schrijven, ze kunnen nog eens mailen naar dit ding. Ik ga dat doen. Ik ga hier gewoon eens even zeggen, dit kan gewoon niet meer. Dit is een website uit 1996, zie je helemaal vanaf. Maar het is gewoon slecht. Zo'n Berkshire Hathaway Actionware, sold out. We zijn van 2022 zijn we uitverkocht. See you in 2023. Ja, nou dat is lekker. Dat staat op een website van een van de grootste bedrijven in de wereld. Dat vind ik echt. Daar ga ik Warren Buffett over uitkafferen. En ik heb dat ooit eerder gedaan en daar heeft hij op gereageerd. Dus hij leest mails of brieven, leest hij dan weer wel of iemand bij hem leest dat. Dus ik ga dat bij dit ook doen. Gewoon zeggen van ja, dit kan gewoon niet dat je dat zo slecht hebt. Daarnaast, hier staat geen rechtstreekse link naar bijvoorbeeld het bestuur. Wie zit er in directie en dergelijke. Dat hoort er toch gewoon netjes op te staan. En dat vind ik toch wel heel triest. Wel interessant hier. Links to Berkshire Hathaway, bedrijven waarmee ze samenwerken. Kijk eens, dat zeg ik van, het is eigenlijk een dwarsdoorsnede van de Amerikaanse samenleving, maar wel de kwaliteit daarvan. Dit zijn bedrijven waarmee ze een relatie hebben. En daar staat bijvoorbeeld de grootste belegging, Apple, staat daar niet tussen. Want een Apple is een belegging, is niet een bedrijf waarmee ze dus die samenwerking hebben. Dit zijn bedrijven waar ze of eigenaar van zijn, volledig, of deels. We zien hier bijvoorbeeld BNSF, dat is een hele grote spoorwegmaatschappij. Die heeft Warren Buffett gekocht toen de spoorwegen echt in het putje zaten. Toen heeft hij gezegd, ja, die koop ik. Dan heeft hij investeringen gedaan in viaducten, in de spoorlijn. En hij was een van de enigen die dat toen deed. Ja, en uiteindelijk is dat natuurlijk een van de meest winstgevende bedrijven gebleken. Want die spoorwegen die gingen het steeds beter doen. Heel efficiënte manier om spullen te verplaatsen. En dat is dus een gouden greep geworden. Nou, zo heeft hij heel veel van dit soort bedrijven. Hij zoekt het de kwaliteit. Er is wel wat gaande bij Berkshire Hathaway. Charlie Munger is laatst op 99-jarige leeftijd overleden. Warren Buffett is 93, werkt nog steeds. En het is duidelijk dat daar een wisseling van de wacht moet gaan plaatsvinden. En Warren Buffett heeft al gezegd, ik blijf werken tot 1 week na mijn dood. Maar daarna zal iemand het toch even over moeten nemen. Dus dat is wel even een punt. Hoe belangrijk, hoe goed is dit bedrijf als Warren Buffett wegvalt? Want hij is wel de man. Warren Buffett heeft een aantal dingen ongelooflijk goed in de hand. Hij is qua analyse heel erg sterk. Hij kijkt ook heel goed naar het bredere plaatje. Toen de bankencrisis er was, waren de banken in volledige paniek. Die wisten hoeveel ze de zaak besodemieterd hadden. En Warren Buffett keek ernaar en had zoiets van, nou, maar dit gaat wel goed komen. Ik moet alleen daar een goede positie in nemen. En Warren Buffett heeft toen die banken van cash voorzien. Alleen heeft hij wel gezegd, daar wil ik wel veel geld voor hebben. Dus opties en dergelijke heeft hij daarvoor. En hij heeft onder andere put-opties geschreven. Omdat die banken dachten, de crisis is totaal, we gaan helemaal de put in. Dus dan gaan wij put-opties kopen. Dus als het nog slechter gaat, dan hebben wij in ieder geval een buffer. Dan kunnen we zeggen van, oké, tot hier en daarna moet Warren Buffett het gaan betalen. Nou, die hebben gewoon hem miljarden opgeleverd. En Warren Buffett is de enige die ik ken die Goldman Sachs eruit heeft gemanoeuvreerd. In de zin van dat hij slimmer was dan het hele team van Goldman Sachs. En Goldman Sachs is eigenlijk de veroorzaker van de 2008 crisis geweest. Het waren hun grappen en grollen en puur naar geld gaan die de crisis hebben veroorzaakt. En Warren Buffett heeft toen, om die crisis weer goed te krijgen, Goldman Sachs echt wel flink uit kunnen kleden. Een hele slimme zet van hem, maar zo kennen we hem. Het is een vriendelijk ogende man, maar realiseer je, het is een keiharde zakenman. Hij heeft heel veel bedrijven overgenomen, waarvan hij zei, oké, ik wil het wel overnemen, maar ik betaal minder. En dan was het nog voor de CEO's, de eigenaren van het bedrijf, ja, wil ik tot dit concern gaan behoren, de kwaliteit straalt er vanaf, dan zal ik dus tegen een hele lage prijs mijn bedrijf moeten verkopen. En dan hoop je dat in termijn, dat je dan omdat je misschien niet alle aandelen verkoopt, of omdat je er blijft werken, waar je er op termijn toch weer beter van wordt. Maar ja, mensen hebben dat gedaan vanwege de naam van Warren Buffett.
Als Warren Buffett wegvalt, dan is het de vraag of de volgende die daar dan de leiding gaat nemen, of die zo'n naam ook weer kan opbouwen. Dat mag betwijfeld worden, want Warren Buffett is wat dat betreft wel uniek. Nou, dan even naar de rekening en dan ga ik hier naar mijn free stocks. Ik heb die grafiek nog niet helemaal ingericht zoals ik dat wil doen. Ik heb MA9 en MA50 gebruiken om daar goed het verschil te kunnen zien. Heb ik er nog niet in zitten. Ik heb hier al wel de MACD, maar ik heb 2 lijntjes getrokken. Je ziet hier over de toppen de lijn, die gaan naar beneden. Je ziet hier op de top en hier de bodems, heb ik ook een lijn getrokken. Ja, dat is dan even een punt van, je ziet een soort vlagpatroon. Daar moet hij op een gegeven moment uitgaan. En dan is de vraag, ja, waar gaat hij dan heen? Welke kant gaat het dan op? En ja, dat is het mooie, dat weten we dus nog niet. Dus vandaar dat we dat moeten zien. Maar de kant waarop die uitbreekt, is dan vaak de kant waarop het gaat. Het gaat goed met het bedrijf, maar Warren Buffett zegt altijd, kijk niet naar de kwartaalcijfers, want die kunnen enorm verschillen. Hij moet per kwartaal een presentatie verstrekken, maar ja, dat is niet zoals het bedrijf werkt. Dat kan echt enorm verschillen. Je ziet, het is hoog, het is het hoogste koers ooit, het is het B-aandeel. Het A-aandeel kost op dit moment $618.000. Helaas, die heb ik niet. Het B-aandeel heb ik er wel een paar van. Maar het A-aandeel is natuurlijk gigantisch. Het A-aandeel is 1500 aandelen van B. En dus B keer 1500 kom je op het A-aandeel. En er worden steeds minder A-aandelen zijn er in de markt beschikbaar. Want zodra het B-aandeel meer waard is als dat het A-aandeel waard is, gaan mensen het A-aandeel verkopen om dan die B-aandelen te krijgen. Maar het kan niet andersom. Dus er zullen steeds minder A-aandelen van Berkshire Hathaway aanwezig zijn in de markt. Uiteindelijk zal het weggaan. Het stemrecht op de B-aandelen is veel lager. En dan praten we, dacht ik, over 10.000 aandelen. Moet je dan hebben voor hetzelfde stemrecht voor een A-aandeel. Dus dat is echt extreem veel minder. Maar goed, dat is dan even niet anders. Dat wilde Warren Buffett zo. Verder. Als we dan gaan kijken naar de statistiek, nou, dan zien we voor volgend jaar dat de koers-winstverhouding een stuk hoger ligt. Dat kan ik niet verklaren vanwege het feit dat de winst verder omhoog gaat. Dus waarom dit is, dat durf ik gewoon niet te stellen. Ik vind het raar dat dat het geval is, maar blijkbaar. We zien wel profitability met 19,9% heel goed is en de operating margin ook. Return on assets is vrij laag, 5,7%. En de return on equity met 13,5%. Ja, ik zou 15% zou ik ideaal vinden. Dus het is niet zo dat dit nu het best winstgevende bedrijf van de wereld is. Maar het is gewoon, omdat het een dwarsdoorsnede van Amerika is het een soort van indexaandeel. Dit aandeel koop je, heb je alles. Je ziet toch wel hoe groot het ook is, 5,2% groei. Ja, en de earnings die zijn enorm omlaag. Ja, ook per jaar kan er verschillen. Dat ligt eraan als er een crisis is geweest, als er ergens een groot ongeluk is geweest. Ze zijn verzekeraar en herverzekeraar. Ja, als er dus iets gebeurd is, en met de klimaatverandering gebeurt er nog wel eens wat, dan kan dat een enorme impact hebben op de winst. Dus dat moet je wel realiseren. Het is in de basis voor een groot deel een verzekeringsbedrijf. Maar dan met een aantal plusjes erbij. Aan cash hebben ze 189 miljard, aan schuld 122,75 miljard. Warren Buffett werkt graag met een vreemd geld. Dus vandaar die hoge schuld. Hier is helemaal niet nodig als je zoveel geld cash hebt. Maar toch, daarmee kan hij dan lekker spelen en meer rendement op eigen vermogen halen. De boekwaarde, ja, dat is dan per aandeel, maar dat is dan niet per B-aandeel, dus per A-aandeel is dat zoveel. Dus dat aandeel, de A-aandeel is 618.000 nu. Je ziet dus de boekwaarde is enorm. Volgens Warren Buffett is die kleine 400.000 is te weinig. Dat komt omdat hij een aantal regels moet voldoen. Dit bedrijf bestaat al heel lang en heeft investeringen gedaan in van alles en nog wat. Maar dan moeten ze de waarde van die investering moeten ze houden op de aankoopkoers. Ja, en ik heb sommige aandelen en sommige posities heb ik al 40 jaar. Dus dat komt niet meer uit met wat het echt waard is. Dus volgens Warren Buffett is dit te laag. Ja, goed, het kan. De vrije kaststroom 55 miljard over een geldmachine gesproken. Nou, dan is er nog steeds ook een short positie. En een van de dingen, en dan gaan we eventjes terug naar de grafiek.
Dit aandeel gaat structureel omhoog, maar er zijn momenten dat het ook fors omlaag gaat. Dat heeft te maken met de beurs. Dit was in 2022. Maar je ziet het gaat in horten en stoten. Dat is nu helemaal zo. En je ziet hier worden het iets kleinere dingen, maar het is niet immuun voor bewegingen. Het is ook heel interessant om dit aandeel te kopen nadat er zo'n beweging is geweest. Dus ik zou op dit moment zeggen van koop het nu niet, want die beweging is er niet. Op het moment dat die opwaarts uitbreekt, dat is een mogelijkheid. Of wacht tot je een keertje dit ziet en dan koop je bij. Een andere mogelijkheid is koop iedere maand. Als je iedere maand een $400 cash zou hebben, dan kan je iedere maand 1 aandeel kopen. En dat doe je gewoon jarenlang. Ja, dan kom je ook een heel eind. Dus dat is ook een mogelijkheid. Het liefst begin je als je 20 bent en dan moet je kijken wat je hebt op je 50ste. Als je nu al geen 20 meer bent, dan ben je eigenlijk al te laat daarmee. Maar het is wel een hele goede manier om heel veel rendement te halen. Nou, ik heb hier dus die vlagpatroon kunnen intekenen. Kan allemaal nog door. Je kan ook je over de bodems een lijn trekken, maar dat heeft bijna weinig meerwaarde. Dit viel me direct op. En vandaar dat ik zeg van ja, voorzichtig met wanneer je instapt. Nu zou ik het niet doen. Kijk even waar dit heen gaat. En ja, gaat het omlaag, dan wacht je totdat je een bodem ziet. Gaat het omhoog, dan moet je direct knallen. En dan is de stop los. In feite daar waar je die lijn hier trekt, die bovenste lijn, als het omhoog gaat. Maar dit is geen beleggingsadvies, dus het is alleen maar een analyse. Je moet je eigen analyse doen voordat je een belegging inneemt. Dus hou dat even goed in de gaten. Ik vertel er alleen over, maar ik ga niet zeggen van dat het voor iedereen ideaal is, want dat hoeft helemaal niet zo te zijn. Dit is een aandeel wat ik in deze, ik heb een rekening hier sinds kort, maar hier heb ik hem dus niet in staan. Hier zie je wel, ik heb €32.000 in deze rekening geplaatst en dat is pas een paar dagen actief en ik sta nu al op $1000 winst. Dit heeft alles te maken met de service die ik afneem. Ik heb namelijk bij WH Selfinvest de Nasdaq 508 heb ik afgenomen. Dat betekent dat WH Selfinvest voor mij, daar heb ik een abonnement op, iedere maand de 8 best presterende aandelen van de afgelopen maand koopt. En daarmee de andere die ik al had, die wisselt. Als dat andere aandelen zijn. Dus iedere maand heb ik de meest populaire aandelen, de meest winstgevende aandelen van de afgelopen maand. Nou, dat loopt goed. Winstgevende aandelen, winstaandelen, die dus populair zijn, die houden dat heel lang vast. En door iedere maand die winstaandelen te kopen, hou je dus constant de meest populaire aandelen. En dat is een hele goede strategie gebleken. Afgelopen maand 8,5% in 1 maand. Helaas deed ik toen nog net niet mee, want ik ben nog maar net begonnen. Maar dat is echt enorm. En als ik kijk, dan moet ik even spieken. Vanaf 2016, november 2016, meer dan 308% rendement. Ze hebben ook een Nasdaq AI aandelen, de beste 8. En die hebben de afgelopen 8 maanden 45% rendement gehaald. Dus dat zijn gigantische rendementen. Overweeg dat via dit. In de beschrijving van de video die ervan gaat komen, zal ik de link daar naartoe. Maar je kan het WH Selfinvest kan je het al vinden. Ik ben lang genoeg aan het woord geweest, dus dan wil ik hem wat mij betreft gaan afronden. Ik weet niet of jij nog iets wil zeggen, maar ik ben klaar. Dan zijn we de volgende week weer, zover als ik weet. Dus dan gaan we naar de tweede. Evelina, is voor jou? Inderdaad, bedankt Tom. Zeer interessante analyse. En ook, ja, zoals gezegd, ga zeker eens naar onze Stockbox services gaan kijken. In de bespreking van dit videootje zal je de linken terugvinden. En moest er vragen zijn, aarzel zeker niet om naar onze website te gaan, freestocks.com, of een e-mailtje te sturen naar info@freestocks.com. Fijne namiddag nog, Tom. En dan zien we elkaar volgende week. Akkoord, dankjewel. Houdoe. Dag.